Met bij mij kon blijven. Zal beter weer zijn. Je zit er gaan eentje van. Jullie blij wijs. Dus. Gisteren. Zeker met jou. Want ze zit lekker geslapen weer af bij ons. Doe het hoor. Alles loopt nog steeds. Ik is raar gekomen door hoe lang gaan jullie al werken? Ik bedoel, die laatste keer was hij zo en het is al lang nog om beter te voelen. Zo geluk. Jullie wil ik werk uit. Er is zo niet één vrouw nog gaan. Nee. En wat nou? Hij heeft een in de morgen. Kan je nog meer van deze meester? Wat je moet doen, ja. Dus, ik zal nog wel kijken. Ik vertrouw dat hij afspraak bij elkaar heeft. Maar dat is juist wat mij plaagt. Alles vol weer op jou. Is getrouwd. Is verstaan te focussen op je nieuwe leven met anderen. Is hier. Dat ook in een leven. Ik probeer het. Om ons met iets te doen terwijl ik nog niet is. Ik wil niet helemaal die volle gewicht trouwen naar de pressure op je leven past. En is voor ons allemaal niet meer feest te is. Gelukkig huwelijk toen kwaad met mij zo onmogelijk van. Ze wil kijken als die hele familie geschiedenis. Ik ga het voor Jared gaan plaatsen. Staat voor me. Hey, ons storie begin nou eers. Ek en jy sit mekaar. Ek is baie lief vir jou, Karel. Hoe lang? Altyd.